Okie dokie. Daily challenge tijd. En dit is Chili, Argentinië. Kirgizië. En dan kan ik twee dingen doen. Kirgizistan. Zeg niet dat het dit is, maar ik zou eens moeten kijken of ik hier een herken. Red Petroleum. Of Pishek Petroleum. Laten we eens kijken of we dat kunnen vinden. In dit dorpje, stadje, ik weet niet oprecht niet wat het zal zijn. Regio? Ik bedoel, het is voorlopig nog niet echt dat ik zeg van, oh wauw. Poeh. Daar komt wel een tankstation aan. Is dit Red Petroleum? Het is rood, denk ik. Het zou leuk om kleurenblind te zijn. Is het rood of is het oranje? Dat is een goeie. Hier staat er nog eentje. Pishek Petroleum. Dat is hier. Dit is Pishek Petroleum. Ik dacht dat we... Ja, we zijn via de dingen binnengekomen dus. Klopt het wel een beetje? Nee, niet echt. Is dit dan een andere plaats? De naam lijkt er heel veel op, maar er zit iets extra's bij. En dat zit er... bij die andere niet bij, zeg maar. Dus... Nee. We gaan gewoon zoeken. Voorlopig hou ik hem wel gewoon daar. Dat zie je. Oké, ik ben blij dat ik wel gewoon gelijk had. Dat... ik had het net over over de Zuid-Amerikaanse neonstrij aan de, dus dit is meer in Afrika denk ik, dus dat is een interessante, want ik durf dit zo niet 1, 2, 3 te zeggen wat het zal zijn. Dit, volgens mij is Ghana reizen niet links. Kenia. Okay. Dat is het begin. Nee, ik bedoel, ik heb alleen totaal geen verstand van de geografie en de layout van Kenia, dus. Ik weet niet of dit dan de plaats is. Ik denk ook dat die vrij klein is. Dus ik denk niet dat ik die 1, 2, 3 zo zal vinden. Maar ik wil in ieder geval even opslaan hier. En dan gaan we gewoon verder. Kijk, Nugema. Het is goed dat ik verder gegaan ben. Want anders had ik waarschijnlijk inderdaad aan de verkeerde loop zoeken.
Wat ik zeg, ik denk alsnog niet dat het een hele grote is, maar. Nou weet ik waar ik naar zoek. Dat zal Nugema of Nukema zijn. Een van die. En dit lijkt me ook gewoon een doorgaande weg te zijn, dus. Volgens mij zit ik in. Nou, ja, ik kan het zeggen. Volgens mij zit ik niet meer in Kenia. Nee, hier niet, want dit is allemaal een natuurreservaat en. Dat is duidelijk niet. Excuus. Yeah. Oh, het was echt wel klein. Ik denk dat ik beter had kunnen doorzoeken naar eventueel een andere plek, maar goed. Vloggen. Voorlopig is dit acceptabel. Dit lijkt me dan uiteindelijk wel Zuid/Midden-Amerika te zijn. Misschien, misschien niet. We zullen zien. Om een bordje aan, dacht ik, maar helaas. Nope, dit is gewoon. Wat? Stond dat dat niet in het Spaans net? Ben ik nou hek? Oké. Ik moet wel. Oh. Darlings. Ik zou wel even een. Oh. Cute. Ja, maar goed, waarschijnlijk kan ik alsnog wel iets versieren hier op de rotonde bar. Oh, wacht, daar is een. Oh, please, heb een URL. Nee, niet. Echt serieus. Daar, maar ik kan net niet. Darn it. Darn it. Het probleem is dat dit niet echt heel erg. Bar. Ik. De naam Bar komt me heel bekend voor, maar volgens mij is het niet. Denk dat het Kroatië is, maar. Nee. Ik denk dat het Kroatië is. Maar ik weet het niet 100% zeker. Nope. Ah, damn it, net te laat. Damn it. Damn it, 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 damn it. Damn it! Damn it!
Ah, daar baal ik van. Daar baal ik echt oprecht van. Ah, en dan had ik wel gewoon. Dan heb ik het wel gewoon toen net goed gezien. Dan was het wel gewoon MG wat ik zag staan. Punt MG. Damn it! Daar baal ik echt oprecht van. Maar goed, nogmaals, het is niet. Ik kan er niemand anders de schuld van geven dan mezelf. Klaar. Ik moet er alleen even achter komen. Zeker te weten dat dit. Dat het Chili is. Echt, oh wauw. Van besneeuwd naar niet besneeuwd. En als het Chili is, dan denk ik zelfs dat ik een stuk zuidelijker moet zijn. Huh? Iemand heeft zijn wekker weer niet uitgezet. Durf ik hem aan? Weet je, op dit moment. Die moet ik hebben, kom. Dos Vales, wat? Oh nee. Sure. Ik zou zeggen dat het een Mulholy is. Zou ik zeggen. Het zou ook van week gezien. Het liefst zou ik eigenlijk hier, maar dat zal niet gaan zeggen. Nee. Het moet bijna wel Mongolië zijn, zou ik zo zeggen. Ook qua rest van de omgeving, zeg maar. Ik heb Kirgizistan, nou dat hebben we zelfs vandaag gehad. Als je dat met dit vergelijkt, dan er zit een wereld van verschil tussen, zeg maar. Dus wat dat betreft. Ja, oké, okay, dat bevestigt het wel. De vraag alleen is. Waar in Mongolië is dit, joh? Ja, ik heb daar echt nul verstand van, zeg maar. De rest van de. Ik weet dat het westen is een klein beetje wat groener. Maar voor de rest. Dit zou echt overal kunnen zijn, wat mij betreft. Nou, oké, okay, misschien niet hier, want dit is wel iets meer. Ja, hoe zeg je dat? Iets droger.
Hier lijkt er in ieder geval nog wel wat. Wat gras te groeien. Zou het? Het zou kunnen. Het is het gewoon. Holy sh. Wauw. Ah, en weet je wat dan is? Als ik die in Chili had laten staan, dan had ik hem gehaald. Oh no. Oh no. Damn it. Maar goed. Dan had ik deze gewoon goed moeten hebben. Maar helaas, het is anders. Het is niet anders. Morgen kunnen we het opnieuw proberen. Morgen met een nieuwe daily challenge. Dan zal het wel hopelijk weer goed komen. Tot morgen.